Trombé, som bene, spirale, eggsmandira, trombé, chorizo, trombé, adios. Dus, het is opdracht. Ik voor jou, opdracht. Van, in C, voor die binde, hebben we zelf. Krijg je, want trombé, kan nu ervaren. Oké. Nee, dat is in rooies, blokjes, rooies, in Oesman, die brak. Trombé, gaan, oervaart. En in uur, in was die binde, die luisteren mee. Dan gaan, openbaren, 12 versies, 1000 miljoenen, in C, daar, lang, van, op de rivier. Dus, rooies, luister, Oesman. Maar je oor, stress, je oor. Want Toby gaan die binde aanspreken. Een uur is ons nodig, binde. Ik jij? Direct. Die uur van je Toby gaan oorvaart. Dat is aangesteld. Met je maand. Dus jij wordt aangesteld om iemand te krijgen wat die radiostaties gaan oorvaart. En dan gaan we na die uur die radiostaties gebruiken om die boodschap en die rest van die binde spoedig uit te brengen. Dat is jouw werk is om verblinders bij jou. Boesman zal die vrouw die andere binde die zeggen met haar toekomst of toekomst. Terwijl Bliss dan ver die rest van die binde geleerd gaan krijgen voor die uur wat voor 1 maand uitgesteld is. En voor die uur dan gaat ons die staties terug van die andere bindes af. En elke Toby in elke stad. Ik laat mij binde. Oesman, ik jij mij 1 uur of 1260 na. Wat zo die binde ik moet geleerd. Dat is Roos, Oesman. Gaan ons ver zwakte in ver aspoestertie in ver topilankus in ver lieve actie in ver 11. Betrek bij die uur. Of gaan ons nog